Nog even een pep talk bij AC 62 voor de wedstrijd tegen Den Ham op Sportpark Genner werd deze zaterdag gespeeld. Een dreulerige zaterdagmiddag, geen publiek, weinig sfeer dus. Alleen wat bestuursleden en spelers van ploegen die al gespeeld hebben. Beide ploegen hebben de punten heel hard nodig, want Den Ham staat op de 7e plaats, maar heeft 11 punten uit 8 wedstrijden. En op de 12e plaats staat AC 62 met slechts 6 punten uit 7 wedstrijden. Dat dan wel weer. Dus redelijk dicht bij elkaar die middenmoot. En AC moet eigenlijk winnen om de onderste regionen vaarwel te zeggen. En dat probeert het ook. Het begint redelijk goed aan de wedstrijd met hier een voorzet. Maar er staat helemaal niemand voor de goal. Ja, en dan gaat die bal natuurlijk niet in, maar voorlangs. Aan de andere kant is het Den Ham met een snelle counter. Rendel van Haast, maar die wordt geblokt. Komt een hoekschop uit, die wordt weggekopt door AC 62. En zo blijft het nog 0 tegen 0 in de eerste helft. Waarin de ploegen aan elkaar gewaagd waren. Hier weer een schot van Den Ham. Maar dat is een prooi voor Tom Scherpenkade, de doelman. Scheidsrechter die had een rustig middagje. Vanmiddag hoefde geen kaarten te trekken. Af en toe een kleine reprimande. Maar spatte er niet echt vanaf dat het een wedstrijd was waar het echt ging om de winst. Hier probeert AC het, maar is de doelman van Den Ham, Jeffrey Ekeler, op tijd bij. En dan is het aan de andere kant weer die snelle man aan de rechterkant. En die probeert het met Tom Scherpenkade. Zit er met zijn handen tegen. En zo is ook die poging weer ongedaan dan AC. Maar ook deze poging strandt op de doelman en wordt uiteindelijk een hoekschop. AC tikt even rustig de bal rond. Even weer wat rust in de geleden. Dat zag je toch wel wat vaak. Er was weinig tempo in de wedstrijd. En ja, dit is wel een beetje het beeld van de wedstrijd, kunnen we rustig stellen. Ook Den Ham kon het af en toe wat. Den Ham loerend op die counter met die snelle mensen zoals een Rendel van Haarst. Daar loert het op. Dan is het weer AC 62 wat het even probeert. Maar ook deze poging strandt op doelman Ekkel. AC 62 nu even een mooi steekpaasje, een schot. Ja, en dat verdient natuurlijk een beter lot, want die bal gaat naast en over de goal van Ekkel. Nu aan de rechterkant. De AC goed weg in de eerste helft. Kregen toch wat mogelijkheden. Maar weer zo'n voorzet. Ja, en er staat weer helemaal niemand. We hebben het eerder gezien. En dan is het aan de andere kant razendsnel Den Ham. Maar die bal gaat voorlangs. Maar het moet een waarschuwing zijn voor AC van let op. Ja, daar wordt achterin ook gezegd van let op. Want dit mag zo niet. Dan een vrije bal. Schot hard. Maar die bal is over. In aanval is AC. Maar dan de counter van Den Ham. Heel snel. Veel mensen voor de bal bij AC. Dus aan de linkerkant is Den Ham weg. En dan gaat het razendsnel. Die bal wordt voorgebracht. En dan is het een voorzet. En dan is het een tikje van Michiel Schuring. En is het in de 42e minuut 0 tegen 1. Zo is AC voor het doel van Ekkel. En zo is de bal aan, ligt hij aan de andere kant in het netje. Maar heel snel de tegengoal van AC, de gelijkmaker. Die wordt nu binnengeschoten. Duidelijk en hard door Wouter de Boer. Ernst van Zanten maakt het dan af. Want Wouter de Boer geeft de voorzet. Rust 1-1 derhalve. Niets aan de hand voor AC, zou je zeggen. Hoe komen de ploegen uit de kleedkamer? Nou, dat is snel duidelijk. Den Ham komt goed uit de kleedkamer. AC iets minder. Hij probeert het wel vanaf de aftrap. Maar dit is een bal in niemands land. En dan kan Ekkel die bal weer in het spel brengen. En zo zitten we in minuut 48. En begint Den Ham aan een aanval. Rustig opbouwend de bal over de breedte leggend. En dan wordt hij de diepte in gestuurd. Is daar die razendsnelle Thomas Remmink. Bal naar de rechterkant. En dan komt het schot. Wordt nog gepakt door Scherpenkade. Maar in tweede instantie wordt hij dan binnengeschoten. Enkele minuten later, hoekschop voor AC. Wordt weggewerkt, wordt nogmaals ingebracht door AC. Vanaf de linkerkant, hoge bal. Maar die wordt weer weggekopt. Goed verdedigd door Den Ham. Dan wordt die bal naar voren geschoten door de captain
van Den Ham. Komt hij weer bij Thomas Remming. Die geeft hem goed mee aan de rechterkant. Krijgt de bal terug. Staat niet buitenspel. En ziet de aanvoerder aankomen. Die maakt het dan beheerst af. AC 62 wuift nog wel naar de scheidsrechter. Van was dat geen buitenspel? Ook de assistent aan de overkant. Hij vlacht. Maar de scheidsrechter zal even naar hem toe lopen. En heeft het zelf duidelijk anders gezien. Zegt hij. En zo is het 1 tegen 3. En dan moet AC op jacht naar de aansluitingstreffer. Dat probeert het wel, maar slap balletje. Hoekschop derhalve. Die wordt genomen, maar kan weer weggekopt worden. Ja, Den Ham denkt weg is weg. Wordt goed opgevangen door AC en weer ingebracht. Maar Den Ham staat redelijk goed te verdedigen. En Steven Holzappel komt er niet voorbij. Dan is het weer een lange bal naar voren van Den Ham. Die counters zijn zo gevaarlijk. Wordt die bal breed gelegd. Ja, en wie staat daar natuurlijk weer? Die nummer 14, Thomas Remmink. Betrokken bij de meeste doelpunten. Hij mag het nu zelf afmaken. Ja, dan is het 1 tegen 4. En dan gaan de kopjes duidelijk hangen bij AC. Dat het nog wel even probeert. Ook een paar mogelijkheden krijgt. Maar er staan heel weinig mensen voor de goal van Eckel. En dan maak je geen doelpunten. Inworpen, verre inworpen nogmaals van AC. Wordt de bal nogmaals voorgebracht. Maar ook daar weer niemand bij de tweede paal. En is het eigenlijk heel simpel te verdedigen voor Den Ham. En dan een vrije bal voor AC. Moet het dan zo? Nee, in de muur en via de muur gaat die bal naar de zijlijn. Dan komt er wel een bal van Den Ham een voorzet. En die wordt in tweede instantie binnengeschoten. Een verschrikkelijk harde knal. Ja, er staan veel spelers voor. De scherpe kaarten ziet die bal niet. Maar die vliegt er in één keer in. Den Ham probeert het dan nogmaals. Want dat is los. Maar de 1-6 komt er niet. En ook AC krijgt nog wat mogelijkheden om te scoren. Onder andere uit deze hoekschop. En die wordt weggetrapt. Dan nu misschien als daar Wouter de Boer aan de bal is. Maar die krijgt een vrije trap mee. Nou, neemt hij hem zelf. Gaat die bal onder de muur langs. Via de muur ter hoekschop. En ook die hoekschop gaat via de kluts. Maar daar valt geen goal uit. En zo blijft het 1-5 op Sportpark Gennen. En zijn we bijna aan het eind van de wedstrijd met nog één kans voor Den Ham. En dat betekent dat Den Ham klimt naar de zesde plaats. En AC 62 blijft op de 12e plaats staan en moet naar onderen kijken.